De politie heeft vanmorgen in Baren een 58-jarige man opgepakt op verdenking van diefstal van een schilderij van Vincent van Gogh dat eigendom is van het Groninger Museum. Het was uitgeleend aan Museum Singer in Laren en daar werd het in maart vorig jaar ontvreemd. Vermoedelijk is het schilderij voor 400.000 euro verkocht aan drugscriminelen. Het werd daarom niet aangetroffen in de woning van de verdachte. De man wordt ook verdacht van de diefstal van een schilderij van Frans Hals in Leerdam.